bij de 5e aflevering van Venray in Beweging. Vandaag gaan we werken met doekjes. Dus jullie kunnen een stofdoek of een vaatdoek of een kleine theedoek kunnen jullie alvast pakken. Die hebben we dadelijk nodig. We gaan beginnen met stappen op de plaats. En we nemen de armen natuurlijk weer lekker mee langs het lichaam. En stap nog even lekker door. En thuis doen we natuurlijk ook wel mee. En we gaan het tempo een beetje opvoeren door een klein beetje looppas. En we rustig stappen op de plaats. En we voeren het tempo weer een beetje omhoog, rustige looppas. Dit kan ook allemaal op de stoel. En stop maar, netjes. Oké, we gaan verder met de voortik. Dus we tikken links voor en rechts voor. Je draait je lichaam een klein beetje in. Probeer de armen een beetje gebogen te houden, zodat hij meedraait. Dit gaan we zo meteen ook achter doen. En dan gaan we naar achter. En draai je lichaam een beetje mee. Dus de linkervoet gaat naar rechts achter. De rechtervoet gaat naar links achter. Oké, nu gaan we combineren. Rechts voor, links voor. Rechts achter, links achter. En telkens het lichaam een klein beetje meedraaien. Oh, staat ik zelf fout. En weer stappen op de plaats. En stop maar. Dan gaan we even verder met de armen. Die gaan we losdraaien. Belangrijk altijd als je armbewegingen doet om de schouders eerst even los te draaien. Even naar voren draaien.
Oké, lichtjes door de knieën. We zitten in een vissersboot en we gaan de netten omhoog halen. Dus even door de knieën. Dat is ook een soort roeibeweging. En we doen lekker mee, ook hier achter mij. Zo, we hebben de vissen binnengehaald. Nu gaan we het touw binnenhalen. We hebben een heel dik touw en dat gaan we naar ons toe halen. Knieën licht gebogen. En trekken. Haal naar je toe. Oké, van de touw maken we 2 touwen en dan gaan we op en neer. Sla op en neer. En sneller. Bovenlichaam stil houden. En stop maar. Netjes, heel mooi. Dan gaan we even wat balansoefening doen met de benen. We gaan op het rechterbeen staan. De linker een heel klein beetje van de grond. En de kleine rondjes draaien. En als het nodig is, kun je gewoon de stoel, 1 hand op de stoel. Kleine rondjes langs het been, vanuit het heupgewricht. En stop maar, even losschudden. Op je linkerbeen staan. Je hangt een beetje naar één kant. En stop maar lekker los. Hebben we de voeten breed. Ja. De armen, onderarmen bij elkaar. Nu gaan we de squat maken. Door de knieën. Zorg dat de knieën niet voor de neus van de schoen. En kom omhoog. Dus het gewicht zit op de hakken. En omhoog. Dit kun je ook langs de stoel doen. 1 hand op de stoel leggen. Rustig omhoog komen. Nu blijven we even laag zitten. En nu gaan we veren. 1, 2, 3, 4, 5. Blijven laag. En nog een keer. 1, 2, 3, 4, 5. Blijven we laag. Nog eventjes, nog 1 keer. 1, 2, 3, 4, 5. En rustig omhoog komen. Even de benen losschudden. Voelen we in de bovenbeenspieren, maar dat mag ook. Vallen voorkomen. Bovenbeenspieren goed stevig houden. We gaan nu verder met de stoel. We gaan op de stoel zitten en dan pakken we de doekjes. We zorgen wel dat we een actieve zit hebben. Dus van de rugleuning af. Pak de doekjes bij de uiteinden vast. Dan gaan we rustig draaien van rechts naar links. En kijk maar naar. Bovenlichaam draait dan mee. Opletten dat je niet duizelig wordt. Dus niet te snel draaien.
En even los. Even de schouders los. Hebben we bij de uiteinden vast. Nu gaan we trekken. Dus de bovenarmspier en de borstspier. En trekken. Vasthouden. En los. En trekken. En los. En trekken. Even vasthouden. En los. En trekken. En los. Nog 2 keer. En trekken. En los. Laatste keer. En los. En even lekker die schouders los. Belangrijk om iedere keer heel even die schouders los te maken. We pakken hem nu in de rechterhand. De fijne motoriek met de vingers. En we gaan hem proberen op te halen. En weer los. En los. Dus eigenlijk ook de pols. Je kunt het ook met de vingers doen en met de pols. En los. Dus telkens overpakken. En los. Doen we ook met de linkerhand. En los. En los. Goede oefening voor de vingers om alles nog zo lang mogelijk zelfstandig te blijven doen. En los. En de laatste keer. En los. Netjes. Gaat het nog allemaal? We gaan verder. Het doekje verticaal. Linkerhand onder, rechterhand boven. De linkerhand gaan we stil houden en de rechterhand die gaan we omhoog trekken. En los. En trekken. En los. En trekken. En los. En trekken. En los. Nog 2 keer. En trekken. En los. Laatste keer. En los. Oké, weer die schouders los. We gaan wisselen. Rechterhand onder, linksboven. Ja. En we gaan trekken. En los. En trekken. En los. En trekken. En los. Hier, trekken. En los. Nog 2 keer. Trekken. En los. Laatste keer. Trekken. En los. Mooi. Dan gaan we het doekje boven ons hoofd. En nu gaan we naar achter veren. 1, 2, 3, 4, 5. Even op de benen leggen, ontspanning. Oefening voor de onderrug. En je voelt natuurlijk ook je bovenarmspieren. Nog een keer. 1, 2, 3, 4, 5. Het is de bedoeling dat je armen bewegen en dat bovenlichaam niet al te veel. En nog een keer. 1, 2, 3, 4, 5. En terug. Hier. 1. Laatste. En 5. Oké, super mooi. We gaan het doekje op de grond leggen. We zetten de rechtervoet erop. We hebben nog steeds de actieve zit. Ja? We gaan het doekje naar voren schuiven. Probeer je been helemaal te strekken.
En de linkervoet gaan we erop zetten. En strek. Proberen helemaal te strekken. Rechts en links kan anders zijn. En stop maar. Zetten we weer de rechtervoet erop. En nu gaan we rondjes draaien vanuit het kniegewricht. Dus niet te veel vanuit de heup. Als u vloerbedekking heeft, is deze oefening iets lastiger. Dan zou je het ook zonder doekje kunnen doen. Dus de voet op de grond zetten en dan draaien. Ook even de andere kant op. Dus opletten dat je niet te veel vanuit het heupgewricht draait, maar kniegewricht. En links. Andere kant op draaien. En stop maar. We zetten allebei de voeten erop. De voeten zitten mooi onder de knieën. Nu gaan we het doekje naar buiten trekken, dus dat is voor de bovenbeenspieren. En trekken. Naar buiten duwen. Buikspieren, rugspieren en de bilspieren niet vergeten, span je aan. En los. En naar buiten. Zo voeten goed stevig op de grond zetten. En los. Hier. En kom maar, naar buiten. Trek dat doekje naar buiten met de voeten. En los. En trek naar buiten. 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 Even volhouden, nog 2 keer. En los. Trek naar buiten. En los. En de laatste naar buiten trekken. En los, netjes. Zetten we 1 voet ietsjes verder naar voren. De rechter naar voren en de links achter. En dan gaan we hem wisselen. Op en neer schuiven. En probeer het been ook helemaal te strekken. Oké, super mooi. Gaan we weer eventjes staan langs de stoel. Kunnen we het doekje op de stoel leggen. Gaan we nog eventjes wat losmaakoefeningen doen als afsluiting. Zetten we de handen in de zij en dan gaan we de romp losdraaien. Ook lichtjes door de knieën gaan als het kan.
Rustig de andere kant op draaien. Even lekker rechtop staan. Kijken we met ons hoofd over de rechterschouder. Kijk maar wie er achter je staat. En over de linkerschouder. Overlinker mag je een beetje meedraaien, niet te veel. En over de rechterschouder. Schouders laag houden. En over de linkerschouder. Over de rechterschouder. En over de linkerschouder. Pak even je handen vast en draai de pols even los. Als het niet lukt met de handen vastpakken, dan ga je ze gewoon apart doen. Gooi even lekker je handen los. Dan gaan we zo meteen diep door de knieën en dan gaan we even goed ademhalen. Armen gekruist voor de borstkast, door de knieën. Probeer de rug recht te houden, goed inademen, armen naar boven. En blaas uit. En door de knieën, goed inademen. En blaas uit. Nog 1 keer. En blaas uit. Dan de laatste om af te sluiten. En heel rustig uitblazen naar de buik. En dan stappen we even op de plaats. En dan wil ik jullie weer hartelijk bedanken voor het meedoen. En tot de volgende week.